Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Ja, goeie alweer en van harte welkom bij alweer een aflevering 3 van de Frieske Top 100 op tv. We komen vanuit muziekcafé Maak Kerries in Frieske Pjellen. Dit wordt een geweldige joen. Mijn live muziek van Eddie Dijkstra. Net alleen nog, maar wij zijn beide zwannen. Rick en Jasper, ze binnen beide bij. En Ted Roosendaal is de kast van Joen hier in Maak Kerries. En we spelen de Top 100 muziekquiz bij het publiek hier in het café. En Femke de Wallen gaat weer op ziek naar het verhaal achter de plaat. En Joet is dat het verhaal achter het nummer Harlekin van Ernst Langhout. De Frieske Top 100. Maar we beginnen met live muziek. Een van de fleurigste nummers uit Summer 2000. Op de bühne staat Eddie Dijkstra met zijn zwan. Even waarom is er? Way down south in the country of Australia, we raised our sheep and never walked alone. We love the nature high upon the blue mountains. We have found ourselves a home. Well, how do you like the Isles of New Zealand, where Wellington and Nelson do relive? The long white cloud, lovely place to be. Wonderful and lots to give. Maar in het jaar van 2000 stiert dus Friesland in blad en blom. Ja, in het jaar van 2000 binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Yeah. We like the land of Maccabi and Mandela. Their fight for freedom, justice can go on. From Bosmanland to Zululand and Petersburg, as they say, all is out at home on the beautiful Campinas of Sao Paulo. We learned to live on the lands of Brazil. The carnival of Rio de Janeiro, the Mantiqueira mountain hill. Maar in het jaar van 2000 stiert dus Friesland in blad en blom. Ja, in het jaar van 2000 binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Stars and stripes, the USA we love. Michigan State we drove from east to west. We built our ranch, beef and cattle in Austin. American way, we love the best. From the Rockies to the eastern Great Lake area, there's wheat fields of lumber to be jacked. Oh, how we love the Indian summer Ontario. Oh, Canada, we're coming back. Maar in het jaar van 2000 stiert dus Friesland in blad en blom. Ja, in het jaar van 2000 binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom.
Eddie Dijkstra wie dat, was je bij de Swan en Rick en Jasper. Even waarom, en ze kom ik nog even waarom, want ze treden dadelijk nog een keer op in dit programma. Het is nou voor altijd een memorabel moment in het programma. Het is soms chaotisch, soms hypergestructureerd, maar altijd verrassend. Ik ga het door de top 100 muziekquiz onder leiding van collega Wim Brons. Dit wij de kandidaten die hier achter mij staan. Dadelijks dingen Sjen op het scherm, dingen Jerre op het scherm. En dan vragen wij, wat is dit en hoe zit dit? 2 antwoorden binnen mogelijk, A of B. En dan mag je kiezen. Ik stuur het al jaar rond en Wim doch de quiz. Nou, laten we beginnen met de eerste vraag. Direct bij het mijn goeie. Waar maken van dit lied een Friese versie? Dat is de vraag. Riens Gratema of Gurbe Douwstra? Waar maken van dit lied een Friese versie? Dat is de vraag. Oké, had je denken dat het Riens Gratema is, sko links van mij. Had je denken dat het Gurbe Douwstra is, sko rechts van mij. Lekker changeren. Keusmaatje, zelf keusmaatje. Links Riens Gratema, rechts Gurbe Douwstra. Een hele platte mensen scoren op bij Gurbe Douwstra. Oké, ho. Nou, ja, ze hebben eigenlijk. Het is Gurbe. Oké, vraag 2. Hier is vraag 2. Oké. Waar binnen dit? Binnen dat de Sambrinko's of binnen het Tetman en Jarig de Vries? Had je denken dat het de Sambrinko's binnen, sko links van mij. Had je denken dat het Tetman en Jarig binnen, sko rechts van mij. Links de Sambrinko's, rechts de Jaring en... Nou, steer je op wat. Oh, dat heeft verkeerd zo. Oh, nou ja, Wim, ze hebben nou echt keersen. Tetman en Jarig de Vries, dat is het goede antwoord. Volgende vraag, jongens. We hadden tempo erin. Waar is dit? Hokkers jongeres, dat is de vraag. Waar is dit, jongens? Is het Gesina van der Zwaag of is het Anneke Dauma? Had je denken dat het Gesine van der Zwaag is, En er net voor zijn we. Had je denken dat het Gesine van der Zwaag is, komt dan links van mij. Had je denken dat het Anneke Dauma is, komt dan rechts van mij. Nou wordt het al een beetje dreiger, hè? Links Gesine van der Zwaag, rechts Anneke Dauma. Achter even de skiering ombrengen. Wat is de skiering? Ik ken er een min tussen in. Dit is de skiering. Dit is de skiering. Is het al je Gesine van der Zwaag? Ja, dat is al je Gesine van der Zwaag. Waar is het? Anneke Dauma. Ja. En we hebben een woordschip. Dit is ons ideaal. Oké, volgende vraag. Volgende vraag. Oh, het woordschip is Ja. er. Hoeveel kandidaten heb ik nog? Ja, dat is bij de vraag. Ik ken er maar niet in, ja, dus ik heb een winnaar. Ben je er helemaal uit? Ja, we Oké, zijn nou, eruit. ik dacht je maar vieren met je dan. Feest. Oké. Want dit is de winnares, dames en heren. Ja. Kom even een beetje dichterbij. Oké, nou, en waar bist u? Ik ben Anneke van der Velde. Anneke van der Velde, uit? Friske Björn. Uit Frieske Pjaaltje. Naast de door? Ja, ja. Echt letterlijk naast de door? Echt naast de door, ja. Hartstikke leuk. Dat is de buurvrouw. Nou, hartstikke leuk. En dit wie het een gok, wisten ze het? Hoe zie je het? Nou, ik zeg het eer en het hier wat ik dacht cool zou wezen. Anneke van der Velde, nou heeft woon een echte originele Frieske. Top CD. Ik heb treien, de meester die in dit kiezen. Ik jou ze die alle treien in de hand en dan maak ik je eigen keuze binnen de delen 1 en 2 in treien. Nou, hartstikke leuk. En van het ook wezen. Een heerlijk applaus voor Anneke van der Velde. Blijf maar lekker tegen. Ted Roosendaal met Marlene Dietrich. Nou is er Ted Roosendaal met de Wonderdokters uit de Waren. Het is altijd theatraal, het ziet er altijd prachtig uit. Ze wordt begeleid op de gitaar terug, multi-instrumentalist, zie je het nota. En we zijn blij dat ze hier is. Hier is Ted Roosendaal met Ben van der Waarden. Van het donkerste skaat. Zeel het Morijnen, van Jim is een vraag. Hoe komt het met hinder? Ik zeel het Jim zeggen, het wordt gauw weer beter. Ik zie het Jim graag, om mij zeel het net lezen. Ik ben een bijzonder ben van de woorden, dat zien ze mij vrienden, het zien ze mij noden. In mij vloeit het bloed van een bierben.
slacht het het van een alwitten ben van een vader. Ik sjog om me heen, de jongens en van me. Ik weet van liefde in het voor. Als vamel zeg ik betjonende vlammen. Ik sjog meer als een oor. En daar is heel griente, samen bedjaren. Een nacht gewoon een hond in koor. En die dag om weken, zal samen hier stjeren. En die stiert lok voor de deur. Ik ben een bijzondere faam van de woorden. Dat zien ze mijn vrienden, dat zien ze mijn handen. In mij vloeit het bloed van een wierenfaam uit de woorden. Ik ben een bijzondere vrouw van het zanggroen. Ze hebben mijn handen, dat om mij terug jong. In mij slacht het hart van een heerlijke vrouw van de vader. In mij slacht het hart van een heerlijke vrouw van de vader. Ted Roosendaal, kom er even bij. Ted, van de Buno. Ja, mag die helpen? Want dit was net ja, was dat galant haast, hè? Bist nou theatermaakster haast of toch meer jongeres? Beide, ja. En, Het is heel goed te combineren. Het zit me gewoon net in de waai. nee, en ik ben ooit nog begonnen als doenseres, dus in mijn voorstellingen komt dat ik altijd nog naar voren. Dus dat is, vind ik het leukste, ja. Dat kan me kort alleen maar versterken eigenlijk. Sis, nou lees ik dat die mem vroeger bij de Pine Holle voortnaam terug. Ik ben haar. Door bij haar! Awesome! Ja. Nou, ik wil even naar die familietraditie van je daar, want baseert in het laatste programma op wonderdokterverhalen eigenlijk. En dat zit bij hem in de familie. Die verhalen komen uit die familie in elk geval. Ja, dat klopt. Ja, ik kom van Koekhenne. Koekhenne, dat is een lieds buurtschap tussen Veenwouden en de Westrijning. En daar kwam de bekendste wonderdokter bij. Grutte Wopke van Koekhenne. Dus ik ben in diezelfde groen opgegroeid met al die tradities die daar nog leven. En dat had ik eigenlijk van mijn vader mij kregen inderdaad. En dan helst die mem van de Pine Holle, hoor. Nou heb ik natuurlijk verschrikkelijke Pine Holle van de spanning van deze opnames. Het is wel een beetje, want dan ben je wel een beetje grutter als mijn mem. Maar ik dan een beetje sa? Ja, dan was het wel een beetje sa. Ja, dat is juist wel goed. Kom maar even. Even vielen, hè? Altijd even vielen waar het zit. Ja, dat kan wel wat langer. Even vielen. Ja, even vielen. Ja, maar ik ren alle kanten op vanzelf, hè? Oké, want het komt hier ook wel eens bij. Oeh! Oh, Wim, hoe zit je echt? Nou, dit is net goed. Ik zit die echt op dit moment. Ik moet die even helpen. Oké, kom maar even Noorijn. Even shit. Je bent er weer, hè? ja, ik ben er weer. Dankjewel, Ted Roosendaal, dames en heren. Ja. Nou ja, en Saber in die programma, hè? Ja, inderdaad. We hebben een première hoorn in het Vinkleest. In het Landbouwmuseum ben we in première gegaan om echt in die woorden te komen. Maar vanaf januari spelen we door de hele provincie. Dus we spelen bijvoorbeeld op 3 februari in de Lawaai, 24 februari in de Harmonie. En dan ben ik een prachtig decor rond meidje om toch de mensen helemaal mee te nemen in die beleving van de woorden en de wonderdokters. En komen er ook mensen uit het publiek bijvoorbeeld op het podium voor een soort healing sessie? Ja, dat klap ik nou natuurlijk nog net. Hè? Op dat moment kunnen er allerlei dingen ontstaan. Dat weet ik nooit van tevoren. Nou, duidelijk. Ik wens jullie een soort succes en ik vond het fijn dat je wist van u. Dankjewel, Ted Roosendaal. Ja, dankjewel. Het werkt op afstand, hè? Ik ben ook alle spanningen kwijt op hier, dankzij Ted. Dankjewel. Alle weekend is Femke de Wallen voor u onderwijs. Ze is op ziek naar het verhaal achter een bekend Fries nummer dat in de top 100 voor op te vinden is. Deze weekend gaat Femke op ziek naar het verhaal achter de plaat Harlekin van Ernst Langhout. Ja, Geert en Wim, ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig naar het verhaal achter het versje Harlekin van Ernst Langhout. Dus ik toog naar het hiem van Ernst Langhout en trof daar 2 maal, ja?
Ernst en Johan Keus. Hallo. Apart, goeie. Harlequin, Ja. het verhaal erachter. Nou, Johan en ik zijn volgens mij al een hele dag heel serieus bezig geweest met opnames voor de Dylan 2 CD. Dylan nummer 2. En toen belonden wij, ja, we zitten al in de studio en ze van, nou, zullen we nou wat doen? Maar wel meer met een idee van, nou, maar zien wat er gebeurt. Dus toen waren er een ritmebox aansluiten en Johan die ging zitten met een keyboard het ritme te slaan en we hebben het geluid van een mooie hippe bassdrum vond. Wat begon als een beetje zo van, nou ja, we doen er maar wat. Dat was niet eens een geweldig muzikaal avontuur. Zo van, nou ja, we zijn zelf eigenlijk ook wel benieuwd wat dit belonen. Nou, Het ging eigenlijk meer om de muziek, Johan. In dat stadion nog wel. Ja. Ja, we hebben wel wat een ontdekkingstocht. Ja, maar een groovebox zien we nog erbij hellen. En, ja, echt een mooie beat. Toen het klaar werd, toen waren wij een beetje bang, of bang net, maar we zijn zo van, nou, de echte Dylan diehard fans, die zullen ons waarschijnlijk lynchen dat we dit van Vloeken in de kerk. Ja, precies, dat we dit maken hebben. Maar het voel mij. Daar is de pleet en ergens daar in ja, de krochten van de pleet, zo kan ze wel. Daar is de studio. Ik wil er eigenlijk wel even heen. Nou, dat ken het, ja. Dat is alleen van genodigd. Oh, je een minuut nog, dat is ik zo. Nou, dan zullen we er maar gauw heen. Zullen we dat doen? Kom, we gaan die kant op. Ik ben wel heel benieuwd hoe dit noemen nou begon. Daar hebben we de bassdrum. Dus wij letten op een jongen toch, dat we dit doen. En dan haast dit en dan denk je, goh. Ja, toen hebben wij toen dit erbij opzetten. Ja, klopt, ja. Dus er kwamen steeds meer van die rare geluidjes bij. Het was steeds erger eigenlijk. We hebben jouw sporen inspelen mooie handclips. En dit weer de basis. Dus in eerste ik zoiets van ja, dan kink je wel die melodie van die coupletten op zongen, maar dat is een beetje, het past er net bij. Dus ik denk ook dit nog gewoon parlando toch, gewoon praten. En als rimpende zinnen riest in de lucht. Toen begon Johan er ook nog live bij te drummen. Op dat, zo'n soort rommeltje als dat daar, zeg maar. Harlequin is, nou ja, misschien wel een klassieker wat Jim aanbelangt. Biedt je toch wel. Wat zou takken meer in de top 100 steenkennen van Jim? Nou, ik ben nu met Johan en mijn Sietse Heima bezig met een nieuwe cd met eigen nummers. En het is de bedoeling dat begin takken hier, nou ja, wat zijn we, deadline maart, dus het zal wel juni worden, dat dan die plaat uitkomt. En voor de tijd worden we dus die clip gewoon lanceren. Zeg maar. Harlequin van Ernst Langhout en Johan Keus. We kennen nou het verhaal erachter. Een bijzondere manier van componeren. Dus staat het extra, Eddie Dijkstra? Nee, ik doe het heel anders. Ik ga vaak een tekst eerst of een melodietje of een muzikale lijn en daar begin ik dan vaak mee. Ja, en waar komt die met muzikale lijn? Wanneer valt hij die in? Die kan me samen niet vallen. Ik kan zo achter een piano zitten of maar met gitaar kan samen naar binnen komen. En dan maak ik wel heel denken dat ik zo'n vers lees, want ik ben me samen kwijt. Die van Simmer 2000, waar is die inval? Als ik bezit? Nou, die is inval in 99, een jaar daarvoor. En ik zie het, toen ben ik in de Breedstraat nog gejouwd. En die heb ik een piano staan en ik ga de tekst maken. En toen ik de tekst klaar hier, toen dacht ik, en nou spelen. En ik toen rollen even waarom ze uit de piano. En ik ging me niet een keer, ja. Ja, het is, echt weer. Maar het is wel een opmerkelijk nummer, hè, want het zei alles hoe die Nederlands-Canadese roots. De heeft in beide landen wel wat lezen. Heel belangrijk, hè. Wie het voor mij direct duidelijk dit maat Fries-Engelstalig worden. Ja, absoluut. Ja, zeker. Ik kreeg de vraag van Wobbe van zij, wij doe ik bij weer. Die zei, Eddie jongen, dan mag nog eens even een leermaatje over emigratie. En zeker als Simmer 2000 erom komt, begin maar eens eventjes. Nou, zij is het eigenlijk. Ja, zo simpel is dat denk ik wel. Ja. Hey, en nou mooi optreden met die Swan, Ricky Jasper. Je hebt een prachtig album uitgebracht met zijn treien. En dan wordt het eigenlijk een beetje stil voor de boetenvrouw, als ik maar zeg. Maar hoe stil is het eigenlijk? Treed je nog geregeld op? Nou, het is eigenlijk heel stil. We hier eigenlijk wel verwachten dat we wat meer aanvragen krijgen. Ja. Nou, dus dat valt wel een beetje schon. Dus dat we natuurlijk blij ben dat we hier even weer eens even maar maar wat komt het erop? Je willen wel graag maar zien treien, maar er is gewoon geen vraag, no? Er is op dit moment meer vraag. En daar komt ik nog bij dat Rick en Jasper zelf natuurlijk allebei erg actief binnen in de muziek. En eigen wegen hebben. Ja, en leven eerlijk werden. Dus hij dan geen controle meer, hè? Dan staat vader even op achtergrond nou. Ja. Het voelt mij nou pas op dat je hem echt heel erg West Coast-achtig klinken zou haast. Maar die Swan, die hebben er geweldige vocalen bij. Ja, dat is, vind ik wel fijn als het nou constateert, ja.
Het voel me nou pas op als West Coast-achtig, bedoel ik. Ja, nee, maar dat is een stukje country-achtig iets wat wij wat u eigenlijk wel leidt. Ja. Wij hoeven eigenlijk weinig te repeteren qua toonhichten. Rick heeft de hegere intonatie, Jasper wat de legere. Ik zit wat in het midden en dan beginnen we. En dan hoeven we eigenlijk het eerst weer te repeteren. We pakken hem zo en ik de timing, dat is ik heel apart. Die hebben we eigenlijk gelijk. Dus hoe we net het zeggen van, dan vallen we wat minder in of daar eventjes. Nee, het gaat eigenlijk direct al... Lekker. Direct lekker. Ja, nou, het klinkt echt lekker. Hey, wij vregen een aantal artiesten die optreden in deze programma's om een cover uit de Frieske Top 100 te halen. En daar zelf een eigen draai om te aan. Dat hebben wij ook vregen, in Rick en Jasper. En dan kom je in mei. Nou, aanvankelijk zongen we wat door, maar misschien maak ik dat even zeggen. Ja. As It Is in Heaven. Dat vonden we zo'n geweldig nummer. Alleen het doet wat voorlijn doet, bleek dat wij maar in trein dat onvoldoende body on Jan komen. Oké, dat weer de eerste keus. Dat weer de eerste keus. Ja. En dus zijn we, Gabrielle's song hebben we daar hebben we het Gabrielle's lied in. Ja, Gabriel's zal. Dus zijn we, wat nou? Dan moeten we eigenlijk iets pakken uit de legere regio. Want je kan natuurlijk wel iets uit de hegere regio pakken, maar dan is het een dubbele boost. Laten we iets oors nemen. En toen kwamen we, en de beide jongens zijn, daar heb ik natuurlijk best op ruchten. Dat doen we. En dan kom je uit op een nummer wat werkelijk waardeloos. 4 voor totaal in contrast dit bij het nummer wat je meer zou doen. Want het gaat om, zeg het zelf even, wat hij hem uitkeersen. Wij hebben natuurlijk de mem van Doutsen. De mem van Doutsen. Ja. Ja, nou ja. Die doet het ook al redelijk, in de top 100, maar ik hoop dat je hem nog een extra knaller, Jan. Ik heb nog een bijzondere invulling erbij maken. Ja. Maar wat op precies een keer of net? Beetje golden earring heftig. Dat kom je erom. Ja. Oké, dankjewel Eddie. Graag gedaan. Bedankt. Succes dadelijk op het podium. Succes, die plakje dadelijk en dan jongen we. Ja, we binnen hartstikke aan het einde van deze aflevering. Dadelijk dus nog Eddie Dijkstra. Takom weekend de laatste sturing hier vanuit Mark Ellis van Top 100 TV. En dan hebben we de gasten, ze komen speciaal voor u bij elkaar, Zwier en Bjuster. Ja, maar die komen net al in, want ik Highway 54, mijn favoriete band uit het kerstproject is er. En de Doellezen komen nog bij. Ja, de Doellezen ben ik te gast dan. En vanzelfs de top 100 quiz, die is er bij. Ja, en we vertellen het maar. Gurbe Douwstra, contact. De nummer 1 van de Frieske top 100 van 2 jaar lang al. Ja, maar waar dat bloot is de vraag. Ja, waar wordt nou nummer 1? Dat is natuurlijk de vraag. Je kunt stemmen op friesketop100.nl. En elke 50ste stemmer, nog even mij, die krijgt hem cadeau. De Frieske... Top okay. Dat is het idee. Ja. Oké, wij sluiten dus al met Eddie Dijkstra en Siswan, Rick en Jasper. Ze stieren op de bühne met hardenversie van de Mem van Doutsen van Strawelte. Hardenversie nou. Dank. Hoi. Het weer jouw en dag, de lente weer prachtig, sketches in de straat. Ik zoek een blokje om, net een let waarom, op fietske mij gemak. Maar in Jester, maar rek ik in een baan, een vroom is die overweg. Ik ben het paard nou op Juster, het werd al juster, ze zei kom dom aan mij. Jaramen, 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 jaramen van Doutsen, ze zei dom aan mij. Jaramen van Doutsen. Ze raamde mij van een fiets, zei boekenmondje lied. Kom maar, mama en mij. Ik ga naar Jirpols keer en misschien wel meer. Dat hij in de lang net waait. Ze pakte mij beet, ik kon mij te niet. Verrikt in het niet. Ze jouwer en 80, dat bloeide wat prachtig. En Jester maar een street. Jaramen, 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 jaramen van Doutsen. Ze zei, kom door maar mij. Jaramen van Doutsen. De Jokka-dochter steen in prachtige kleren. Op tv en in een krant. Zo'n foto van die faam en ik denk hoe is het kan. Ze dochter van die Doutsen.